Hij hier er zelfs echt net op rekenen. Het is een kans die net elke dag langskomt. En mijn wortels, succes, die liggen toch wel een beetje in Brabant in bijzonder. Of in het algemeen niet. En in Eindhoven in het bijzonder. En dus pakt er die kans. Jorritsma wordt burgemeester van Eindhoven. Zo maken hij goed 3 weken bekend. En dus matten ze onder tabaksmerk op ziek naar een nieuwe commissaris van de Koning. In die zin het vertrek van Jorritsma is natuurlijk ik wel vallen. Dat stond natuurlijk net in de planning. Dat komt weinig voor eigenlijk dat commissarissen zo snel vertrekken. Meestal jouwen ze dat vaak wel een jaar van tevoren noemen. Dat ik zeg naar Greens, bij Van den Berg dat haast een jaar van tevoren zei. Die rommetiet om een nieuwe commissaris te zieken krijgen ze in Friesland dus net. In september gaat Jorritsma voort en dan duurt het nog zeker 4 maanden voordat er een opvolger ongesteld worden kan. Zo lang kan Friesland net zonder een echte commissaris, zo vinden de fractievoorzitters in provinciale steden. Een deputaire zou die functie tijdelijk invullen kennen, maar daar zullen ze in de steden niet in. Ja, dat kan. Maar die zit net de steden voor. Omdat wij hechten als een onafhankelijke voorzitter van het proces hier in de Steertenzeel hebben gekozen van een waarnemer. Het moet dus een tijdelijk commissaris worden, maar de steden willen al een politiek zwiegewicht. Ik denk net dat hier een onervaren iemand moet komen. Je ziet hier gewoon een ervaren man of vrouw, maar daar moeten we dus verder nog gebogen hoe dat profiel eruit moet zien. Een soort tijd hebben ze daar net meer voor. Voor het zomerreces maakt de vacature eens de deur uit.